nooit veranderd. Kraai zijn. Wat kraai jij, zuster Sarah? Sarah? Nu kan maar van mijn slag afnemen wanneer ik zo mag. Daar is het nou. Kun je met hem op? Staan. Staan. Paula, dit zo pa. Papa moet nou net meer een postje voor me gaan afnemen. Kijk naar pap. Jolanda. Wat is mannen? Heb je het verdriet? Ja, zo lekker. Nog een boek in. De pap in brand. Papi, die broodje. Papi, help. Papi. Nam. Ik heb net muziek over voor het mooi weer een tijdje je dag. Nee, Pierre, mij! Wat allemaal? Olé, papa, goodbye, bye. Hallo. Afklimmen. Ja. Goed, dank je. Jij? Goed, dank je. Zelf? Ja, net verkeerd. Och, mensen.
ze net. Ze zei, ja, hadden van nieuwe televisie. Ja. Samen met de video en nou, en toen heb je nou gekeken of mensen ze raakten net, want ze belden. En ik kon niet dadelijk in de telefoon uitkomen. Maar ze zeker van ik was een ander voor die telefoon, want ik kwam midden in het gesprek over televisie en zo. Ik denk, wat personeel toch? Nou, en Papa, kijk hier. Papa. James, een van de werkers daar. Maar is ze in verwachting dan? Want dan begint ze natuurlijk met die Ja, hij werkt er enzovoort. En toen zei ze, ja, dat is zo naar. Kijk, daar is die wagen, daar is die een mondje. En die is zo blij dat ze Jan ook zo'n en weer kennen. Och, mensen willen dat nou werken. Ja, nou dat nou hoe dan Ja, nou dat is ook zo. Je kan maar brief tenminste lezen. Dat zet je brief net voor geschreven. Ja, zij breed truien, achter elkaar. Die zegt, ja, niet nog zo graag. En dan hoor je denken, nou, het is alleen niet breed. Hallo Ingrid. Timo. Want ze had een keer een truitje met Is het mooi, Lindakie? Even papa. Even papa. Nee. Ja, hoe is dat in die papa? Wat is hierin? Wat is dit? Je maakt het ba. Wat gaat nou gebeuren? Oh ja, ik denk hij bij. En toch, wat gaat nou gebeuren? Hij Nee, daar. meisje. Weer een conditie. Hier nog Ja, dat is op. ook een Hij doet hem het Nee, pas maar op, nou dan komt er ergens uit en dan is het weg. Nee, dan maak ik jullie nou eigenlijk lassen. Wacht Oh, hier is het hier. Hier, ik heb nog een rijrijtje. Waarom met die vlam, Jere? Rijk op. Ja, maar het is niet rijk. Ja, maar dan een bang. Goed werken. Wat jullie daar maar. Hier, ik dit. Anders is het hier goed. Wat is dit? Dat moet niet. Hier, ik krijg je wel aan die jinne. Echt zo wat zo. Ja, achterom. Wat zo? Maar hier is die Erik jinne. Maar hier is die Erik. Mooi, Linda. Linda, zit mooi. Maar hier is weer naar de magnetie. Maar brand op nu. Jullie voelen mij ook goed in magnet. Maar mama, Maar dat kan wel eens een echte foto hoor. Wat van wel. Ja. Kijk, die ons zelfs een gat in de... hier is die echt zo. Ik doe mama net. Hier is het dan. Kom eens spelen, Rika. Mama, wat is met dit nou voor spelen? Weet je heel vaak dat ik dat... Ja, zij is weer Dat kan niet. Hij kan er niks in, Weer mama. gaat niet. Mama, dag, daar stukjes bak niks in. Het kan, ik ook Hier hier. is goed te. Ik weet niet kunnen. Shine. Even kijken. Bang! Hij zal onderkomen zitten. Kom maar, Rika. Kom maar. Waarom mijn mama jumpt onder die dullo? Weet je nog geen woord? Ja. Waarom voor Ingrid woord? Dat is wel bijna. Dit is wel pakken. Dit is eigenlijk. Ja. Die is nog twee. Die is nog twee. Wat is dit? Wat een rode. Dit is niet vijf voor mij. Dit is mijn middag. Ik heb wel niet erin vlog. Ja, ik ook. Mama. Zoek ook nog in. Maar zij is nog niet twee, hè? Ja, ik zoek die nou in het midden. Nog? Maar gewoon hier. Dat is een veel vol pakken.
staan jullie dan hier zo, dat jullie zo'n beetje in die video kan weer. Dat verstopt. Mama, kom net naar huis. Nee, dat is weg. Daarna kom kijken. Ja, als hier een bal voor je kop komt, kan het wel. Ja, ik weet niet, dat is heel schiet ballen. Oh, dit niet. Wat een ballen schiet. Pas op je ogen. Live views and get away. Theo, weet jij hoe? Hij gaat vastgemaakt. Nee, goed, dan ook goed. Slaat nergens op. Hij brandt niet. Hij brandt nog veel. Theo, je ging je vingers verloren. Het man is met zijn zak afgevallen, niet? Nee, maakt niks. Maar we hebben die zak afval. Het is die zielfietsie. Ja, maar je moet even bij je niet. Het is ook klaar gebrand. Hier nog een stukje loont of niet? Hier nog een stukje loont. Theo, die ding is baie flou hoor, moet nie bang wees nie. Ja, ek dink die fout lê by jou pa, joh. Ja, ek sou hom al lankal reg gekry. Bring gou die toilet hier na toe, want ek moet video neem. Hij brandt. Hij brandt. Nee, mama moet het niet papa. Nee, heel leuk. Been, wag, kan ons op hom fokus? Focus, wat is dit? Ja, as 'n bietjie mooi opkry. Kyk wat se bene haar uit hier. Sjoe, kyk hy been. Joe, en kyk hy mooi meisie. Oh, wys vir ons 'n bietjie tande. Hij kan weggaan. Ja, sta nader, maar sta nader. Nee, niet te nodig. Mooi. Kijk hier naar, kijk hier zo. Hij is verkleed. Kom eens naar, kom. Kijk, dit is lekker. Nu is ik klaar. Wacht, misschien komt er nog eentje. Kristal, kom. Sorry. Kom jullie. Kijk nou, sorry. Linda, sta niet zo, sta niet zo. We staan niet zo Duidelijk genoeg daar, is. Ja, Jullie zitten. Kijk.
je, Erik? Dit is weer hetzelfde of niet? Achter hetzelfde. Maar dit maakt dikke ballen niet, hè? Wat betekent dat? Kijk dan, kijk dan. Kijk dan. Jij wacht zelf. Ik draai. Mooi. Als ik doe en in het niet weer gaat. Niet goed gaat. Hij is klaar niet. Hij is klaar niet. Ja, nee. Hij is klaar niet. Maar 12 uur is baie kort, weet je. Net 'n oomblik. Ja, maar dan gaan we 5 minuten. Kijk, hij moet thuis skippen. Theo, jij voelt zeker jaren jonger. Ik trap op weer goed. Wat? Die toch niet Jana en die dat is de driehoek. Oh, dat is de driehoek. Ja. Dit is aan de crackers. Dit is crackers. Wat gebeurt? Kom in, je staat hierin kan. Kijk, deze kant is wel. Een vriend. Ja? Die gaat net. Een vriend. Kijk, hoe is dat? Wat zit er? Wat zit er hier niet? Dat is mooi niet. Hij gaat het omvallen. Wat zit er hier niet? Hij gaat het omvallen. Nou gaan we wel doen. Wat is er omvallen? Ja! Hij gaat hem in gaan openen. Ja! Ja! Nou, nog aan de kant op. Proost. Hij gaat nog op. Kijk, wil je Laurika van Skietje? Je moet hem net neer. Hou vast. Dan draai je hem niet. Je moet niet weg. Ja, weg. Ah, zij. Draai op. Hallo. Waar zijn we? Ja, ik ben echt geloos. Ja, goed met je. Oh jee. Waar is die aan? Waar is die aan? Even kijken. Eens kijken. Waar is die? Jan Kraasbakker. Nikkersbakker. Wat is dit nu? Draag het neer. Even vullen. Even die ene keer geplopt. Je kan even Angela glazen. Ja, ik ben het nou.